2, 3, jump. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Minister van Financiën Javier Silvania heeft de aangepaste begroting van het Curaçao Medical Center goedgekeurd. Het gaat om een bedrag van 2 miljoen gulden extra voor extra IC-personeel. In totaal 30 verpleegkundigen en 8 specialisten kunnen voor een periode van 3 maanden met het geld worden aangetrokken. Op die manier moeten ze de druk verlichten die nu op het ziekenhuis ligt vanwege de toestroom van het aantal coronapatiënten. Niet alleen in het reguliere ziekenhuis, maar ook op de intensive care. Zoals bekend is er al lange tijd sprake van een zeer vervelende situatie in Banda Riba voor wat betreft het aantal inbraken. Een aantal buurtbewoners heeft deze week laten weten dat ze het heft in eigen handen gaan nemen. Ze willen niet meer langer wachten op de politie, maar zelf achter de inbrekers aangaan. Politiewoordvoerder Imro Zwerver zegt vandaag in de Extra dat het goed is als burgers de politie helpen, maar het is onacceptabel als ze zelf het recht in eigen hand nemen. Alleen de politie mag geweld gebruiken indien nodig tegen andere burgers, niet burgers onderling, aldus Imro Zwerver. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na el momento que você comini abo. Zowel deze week als vorige week hebben onbekenden grote hoeveelheden drank gestolen. Vorige week gebeurde dat bij Licores Maduro, deze week bij een zaak bij Zeelandia. Politiewoordvoerder Imro Zwerver laat vandaag aan de Extra weten dat de politie druk bezig is met de zaak. De dieven kunnen niet rustig achterover leunen, aldus Zwerver. Eerder deed hij al een oproep aan de bevolking om niet zomaar drank illegaal op straat te kopen. Maar volgens Zwerver wordt er hard gewerkt om de dieven daadwerkelijk te pakken. De leeftijd waarop overvallers de laatste tijd op Curaçao worden aangehouden is erg laag. Gisteren werd een 17-jarige jongen opgepakt samen met een man van 21. Eerder die dag hadden ze bij een benzinepomp in Buena Vista een tas uit de hand gerukt van een vrouw die aan het tanken was. De twee reden weg in een rode auto en konden later door de politie worden aangehouden. De politie heeft gisteren een drugslaboratorium en drugsplantage in de buurt van Sabana Baka opgerold. Na de vondst reden politieauto's af en aan om alle planten weg te halen uit de plantage. Het ging in totaal om 460 marihuanaplanten. Er is in totaal 1 man van 37 jaar aangehouden. De directeur van het Curaçaose Toerismebureau, Paul Pennekoek, is niet tevreden over de wijze waarop de overheid heeft besloten zijn contract niet te verlengen. Eind vorige maand maakte de minister van Economische Ontwikkeling bekend dat na 3 jaar het contract van Pennekoek niet wordt verlengd. Maar volgens de directeur waren er juist in de afgelopen periode gesprekken geweest dat hij door zou gaan na 3 jaar. De wijze waarop er nu is besloten mijn contract niet te verlengen is niet correct, aldus Pennekoek in een verklaring aan de pers.
Toerismeorganisatie Tjata is blij met de toeristencijfers van de maand juli van dit jaar. De hotels kennen een gemiddelde bezettingsgraad van bijna 72%. En daarmee is juli de beste maand sinds het uitbreken van de wereldwijde coronacrisis. Zoals bekend heeft het toerisme op Curaçao daar erg onder geleden. Er lijkt nu sprake van een verbetering. Vandaar dat de Tjata spreekt van een positief geluid voor de maand juli van dit jaar. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.